Als de mussen van het dak vallen, nou ja, dan probeer ik zo rustig mogelijk te doen. Ik bedoel, we maken ons het hele jaar al druk. En ja, dan ga je zweten, hè, zeggen ze. Dus dat moet je niet doen. Nee, ja, gewoon lekker rustig aan doen. En wat is voor jou rustig aan doen? Is dat in de tuin zitten, op het terrasje zitten? Als daar de tijd voor is wel. Maar ik probeer altijd wel een cool plekje op te zoeken. Ook als er gewerkt moet worden. En ja, de momenten dat je aan de bak moet, dan zul je wel moeten. En dan zweten het er wel weer uit, ja. Of ik bier drink. Heb je mijn prachtige goddelijke lichaam gezien? Ja, ik vind dat heerlijk. Ik bedoel, ik ben een echte levensgenieter en misschien een beetje te. Ik heb toevallig net een afspraak gemaakt. Leuke scoop voor jullie trouwens. Met jou, man. Wij gaan in juli beginnen in de sportschool. En we hebben met elkaar afgesproken om minimaal 10 kilo hier eraf te krijgen. Dus ja, laten we maar afwachten of dat gaat lukken. Maar ik heb toch gemerkt in de afgelopen 2 jaar, ja, je moet toch een keer de knoop doorhakken. En ja, dat gaan we nou doen. Volgend jaar geef ik mijn allereerste live concert. En ik heb gezegd, dat is voor mij een hele goede stok achter de deur. Dus bij deze, nu maak ik het ook bekend, er moeten er 10 af. Ja, minimaal. Hij zou er eigenlijk al lang zijn. We hebben het natuurlijk over de nieuwe single. En ja, de planning was eigenlijk april in eerste instantie. En toen kwamen alle Koninginnenfestiviteiten. En toen hebben we gezegd, nou dan wachten we tot mei, juni. Alleen ja, er kwamen voor mij nog toch een paar dingetjes tussendoor. En we hebben 2 singles, die zijn klaar. Alleen de keuze moet nog eventjes gemaakt worden welke het definitief gaat worden. En ja, ik verwacht zelf 2e, 3e week juli dat die er is. Dus heel spannend allemaal. Sta je ook zelf op de voorkant van die single? Ja, ja, tuurlijk, ja. Maar dan kan je niet te lang wachten, want voor je het weet is je 10 kilo eraf. Ja, nou, dat is alleen maar mooi, want dan kun je het verschil zien. Dus ik heb heel toevallig binnenkort een fotoshoot voor de nieuwe single. Ook alvast voor het nieuwe album wat later dit jaar komt. En ja, we gaan een hele reportage maken. Dus ik zei ja, misschien alleen maar goed. Dan kunnen we straks alleen zeggen, wat zie je er goed uit.